Hoi, how are you? Hoeveel talen spreken jullie op school? Binnen het project Inspirerend Meertalig Onderwijs gaan we het jaren met Jim als school op zoek naar inspirerende manieren om het Frysk een plak te aan in een meertalige context. Er binnen al een heel soort voorbeelden van en die liet ik Jim nou één voor één zien. Bij de meertalige taalroute zitten de leerlingen, jawel, in de route. Ze praten eerst maar z'n allen en letter in tweetallen over een onderwerp dat ze letter oorschreeuwen. Ze praten over onderwerpen die ze zelfs meemaken hebben. Het gaat vooral om het verhaal en dat kan in het Frysk, in het Nederlands of nog in een andere taal. Een gymles in het Engels of geschiedenis in het Frysk. Dat had alles te krijgen met de taalmixer. Bij de taalmixer krijg je bijna net alleen nog gym of geschiedenis, maar werk je ze ook zonder na te denken aan taalvaardigheids. Dat hier is net toch, hè? Praat maar, toneel. Het gaat om beleven, lezen en toneelspelen van toneelstukken in het Frysk. Het lezen en spelen van deze theaterteksten zet aan om meer Frysk te praten, te lezen en mogelijk ook te schreeuwen. Er binnen nogal toffe boekjes om lekker mee aan de slag te gaan. Een spannende taalontdekkingsreis voor docenten, studenten en ouders. In taal in beeld. Want waar spreekt een orentaal als de taal die wij op school praten? Leerlingen praten met elkaar, met leraren en ouderen. Gewoon face-to-face of online of via Skype of FaceTime. In het peteer zie je ze naar taalschatten om daar een prachtige taalposter van te maken om zo de buurt te verrassen. Denk die toek is elke gedachtereis die tot meiden ondernemers in de klasse. Meiden naar filosoferen. Leerlingen denken en praten over thema's als: wat is een oprechte Fries? Wat is stiert? Wat is gewoon? En waarom is er humor? Flatersmaatje ken het, want alles is goed. Een gedachtereis kun je ondernemen in elke taal.